wacht op een plein achter de hang omhoog. Ik ben een beersgaas. Verstikken dat ik gewoon je never wil geloofd. Speciaal voor dit kameraad. Dames en heren, 2 handen omhoog, 2 handen omhoog. Hoe zijn die handjes? En ik ben benieuwd, zeg. Zeker de glorie. Wat is het hier, joh? Wat is het hier, kameraad? Zit je er ook klaar weer? We gaan springen! Nee, zit! Hoi, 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 hoi! Let op de gutter! Ik stond rechts op de bank en zag tegen de jij. Nu zat ik van de gaai. Maar zat in die begint. Ik weet niet waar het is. Het is net een weekend mis. Nu weet wat ik bedoel. Ja, kijk naar de kast. Dames en heren, ik wil die handen omhoog. Ik wil met die handen omhoog. Ja, kijk naar de kast. Kom hier van mij, ja. 1, 2, 3, ja. Hoi, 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 hoi. Ik moet terug, ik ben een beest. Ik ken net zo'n aanwezig. Ik moet nu nog beginnen. Dat geen van meer begoed, dat komt met ons bloed. Dit ding is niet de wand, ik stond hier door mijn ding. Ik ben de bühne wie. Ik ben van belezen bloed, dat het maar weer. Geef kaas, allemaal die handen omhoog, allemaal die handen omhoog, die handjes. En dat het maar weer. Geef kaas die enige. 1, 2, 3, ja! Hoi, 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 hoi! Ik moet terug, ik ben een beest. 2 handen omhoog, 2 handen, we gaan zwaaien! En later ben ik aan, zit ik in de jaren, er al even gesmoed. Ik heb nu fietsen nog, ik een burger achteraan, dus het rol achter het raam. En waar je ik nog gaat zien, hier ben je getent, nachtvisje in die stand. En waar je ik zal nog 1 keer, zal nog 1 keer, nog 1 keer, springen! Ik moet terug,